In de nieuwe studio Gasthuis gaan we het hebben over het nieuwe boek van Jan Philipsen. Jan maakte een reis naar Suriname en schrijft erover, maar het is niet zomaar een reis. Kijk vooral naar Studio Gasthuis. Hartelijk welkom bij weer een nieuwe Studio Gasthuis. En vandaag heb ik een gast die heeft heel veel met Suriname. Want we gaan het hebben over een limbo in Suriname. Klinkt misschien een beetje gek, maar ik heb hier toch iemand op de bank. En dat is Jan Philipsen. Helemaal weg van Suriname, Jan, denk ik dan. Weg van Suriname. Nou ja, daar gaat eigenlijk het boek over. Ik heb dus een boek geschreven, ja. Een limbo in Suriname. Een roman is dat, hè. En het is eigenlijk een soort... Als je het zou mogen omschrijven, is het autobiofictie, zoals Connie Palme ooit betitelde. En kun je dat uitleggen? Dus autobiografisch, dat begrijpen we. Hè? Dus ja. Het gaat over jezelf. Ja. En fictie betekent het bedacht verhaal. Ja. Het is een roman. Dus het is een bedacht verhaal over waarin ik zelf de hoofdrol speel. En waar gaat het boek dan precies over? Nou, want het boek heet, en ik zal het er even bij pakken... Het boek heet Een limbo in Suriname. En als ik achter op de kaft kijk, dan zie je ook van... Je gaat tijdens een onderzoek naar je liefde... Of op zoek toch naar je liefde, Letitia. Ja, ja, die kom ik tegen. Kijk, ik zal even vertellen. Ja. Ik ben in Everzocht geboren. Mm-hmm. Klein dorpje. En ik zat op de basisschool en ik deed daar de CITO-toets. Althans, een voorbereidend werk op de CITO-toets. En dat was de datum... 25 november 1975. Omdat ik niet gewend was als jongen op een school om een datum te schrijven... en omdat het een officieel werk was, schreef ik die datum en brandde die in mijn hoofd. Dus ik ga s'avonds naar huis toe, wetende dat het 25 november 1975 is. Kijken we onze nieuwe kleuren-tv, die was net nieuw. En ik zag dat Suriname onafhankelijk was geworden. Ja. Dat feit heb ik... dat heb ik tot mij genomen. Blijkbaar is dat iets een anker geweest, waardoor ik in mijn leven daarna alles wat Suriname heette, dat ik daar met verhoogde aandacht voor ging. Dus dan las ik dat in de krant en ik vond dat allemaal interessant. En het was zover dat ik zeker wist, toen ik langzaam volwassen werd, ik ga een keer naar Suriname toe, want ik heb ergens een verbinding met Suriname. Want dat is niet normaal dat een jongen uit Everzocht, die nog nooit een Surinamer ontmoet had, ja, dat hij een verbindingsgevoel heeft met Suriname. Dus, en ik vond die geschiedenis ook wel interessant, maar ik dacht, ja, heb ik nou ergens een voorvader? Zaten die op de plantage, waren dat slavenhandelaar, weet ik veel. Ja, ja, is dat zo trouwens, Jan, of niet? Dat gaat in het boek. Het gaat in boeken. Kijk, en wat ik dus doe. Ja, eerst ben ik muzikant geworden. Hè. Ik moest de rock'n'roll en ik heb top op bezocht. En, ja, je was bassist bij Roe en Heersen. Daar kennen de meeste mensen jou waarschijnlijk van. Juist. En dat heeft ook met elkaar te maken. Dat ik, want in 2010, dus toen was ik nog vol bij Roe en Heersen. Ja. Maar toen liep ik al met het idee om te gaan schrijven. Ja. Schrijven in het algemeen. Mm-hmm. In 2010 ga ik dus voor de eerste keer ga ik naar Suriname toe met mijn opdracht van, nou, wat is dat dan met mij dat ik een verbinding heb met Suriname? Ja. En als je naar Suriname gaat met vliegtuig, dan land je op Sanderij. Dat is 50 kilometer van Paramaribo. En voordat ik in Paramaribo was ik al verliefd op dit land. Want ik kwam met een vliegtuig van Nederland. Mm-hmm. En in dat vliegtuig zaten hoofdzakelijk mensen met een Surinaamse roots. Ja. Die op vakantie gingen of terug even naar Suriname. Ja. En in het busje naar Paramaribo toe, dus van tussen de luchthaven en Paramaribo. Nou, langs mij zat een vrouw die ook Surinaamse roots had. En een man die Surinaamse roots had. Die mensen gingen met elkaar praten. Ja. Ik had een andere kleur, want dat maakt niet uit, nee. maar zij gingen praten. Dus ook familiebezoek en zo, ja.
En dan krijg je, ja, maar wie ben je dan? Ja, als die ene, bijvoorbeeld, hè, je moet niet letterlijk nemen. Dan zei hij, ja, maar als jij er een van Hendricks bent, ben je dan van de bakker of van de smid? Dus dat is heel dorps. Ja. En wat ik ontdekte, of wat ik, en wat ik vooral voelde, is, Suriname is een dorp. Mm-hmm. Kijk, want als je de proporties bekijkt, hè, dus getalsmatigheden, even snel, wat de overeenkomst tussen Limburg en Suriname is bijvoorbeeld. Ja. Er zijn op de wereld ongeveer net zoveel Limburgers als dat er mensen zijn die ergens Surinaamse connecties hebben. Hoe ben je daar achter gekomen? Dat is een kwestie van lezen en tellen. In Limburgers zijn er zo 1,2 miljoen. In Suriname wonen 600.000 Surinamers. Mm-hmm. En dan wonen er 400.000, 500.000 in Nederland. En dan een berg over de wereld. Ja. Dus aantal Limburgers, mensen met Limburgs gevoel en mensen met Surinaams gevoel zijn ongeveer een aantal gelijk op de wereld. Oké, dat versterkt natuurlijk jouw gevoel van verbinding. Daar zou je al iets, je kunt iets benoemen wat hetzelfde is, maar dat was het niet. Okay. Dus ik ga naar Suriname toe, ik kom daar, ik ontdek, hé, hey, dat is een dorp, ik denk, ja, ik voel daar, ik heb daar... Ik heb een reis geboekt, ik heb een tour gemaakt. Hè. Mm-hmm. Dus op dag 1 ga ik aan de hand van de gids, we waren zo'n groep, een man of 10. En die gids die leidde ons door de stad Paramaribo. Paramaribo is ongeveer 250.000 inwoners, twee keer Venlo. Mm-hmm. Hè. En het is een vlakke stad, er is geen hoogbouw, de kerk steekt er naar bovenuit. Prachtig. Ja. Prachtige houtbouw, als je daarvan houdt. Dus ja. Ofwel vervallen, ofwel heel mooi. Okay. Maar dat is heel karakteristiek. Hij nam me mee. Je krijgt dat Fossilandia, dat kent iedereen wel, van die decembermolen en zo. Maar hij leidde ons ook naar de Keizerstraat. En de Keizerstraat, daar zei die gids, die stond toevallig langs mij en die zegt... weet je wat dat voor een gebouw is? Ja, zei ik, dat weet ik wel, dat is een moskee. Maar dan zie je minaretten. Ja. Dan zegt hij, dat gebouw er langs dan. Nou, ik zeg, dat weet ik niet, dat herken ik niet. Dat is een synagoge. Toen zegt hij tegen mij. Suriname is de enige plek ter wereld waar een moskee en een synagoge langs elkaar liggen. En zegt hij zo... Als er dienst is bij de moskee, kun je parkeren bij de synagoge en vice versa. Mm. Ik denk, hey, dat vond ik interessant. Want ik had ook wel over Suriname gelezen, natuurlijk. Als je geïnteresseerd bent, heb je gelezen. Ja, ja. En ik wist wel dat er een grote variëteit aan bevolkingsgroepen leefde. Ja. Maar als je er dan tussen staat, als je daar door een straatbeeld loopt, dan ben je verrast van hoe divers dat land is. Mm-hmm. Diezelfde gids, die ga ik 3 dagen later ga ik daarmee naar een natuurgebied. En hij vertelt mij daar... Kijk, want hij had wel in de gaten dat mij dat interesseerde over die bevolkingsgroepen. Ja. En toen zegt hij tegen mij... Suriname heeft grof geschetst, toen, hè, 10 jaar terug, 500.000 inwoners. 100.000... Stadskriolen, dat zijn dus afstammelingen van de slaven. Dan heb je boslandkriolen, zijn ook afstammelingen van de slaven, maar die zijn gevlucht het bos in, zoals ze Suriname noemen. Ja, ja. En die zijn daar, die hebben zich dat is een grote groep geworden. Dan heb je van de contractarbeiders, die zijn na de slavernij gekomen, dan heb je Hindoestanen. Nog later komen uit de andere kolonie van Nederland gehaald Javanen. En dan heb je nog een groep overigen bestaande uit wat blanke, Libanezen, Chinezen vooral. Hè? Mm-hmm. Dus je hebt 5 verschillende bevolkingsgroepen. Mm-hmm. Allemaal ongeveer even groot. Mm-hmm. Maar geen één van deze heeft de getalsmatige meerderheid. Dus niet één van die groep is meer dan 50%. Nee, nee. Dus niet zoals in Nederland of we hier nog altijd... Nee, dus ze staan alleen maar verdeeld. Ja. Toen zegt hij...
Kijk, in Suriname gaat die synthese, dus die verbinding tussen die bevolkingsgroepen, gaat bovengemiddeld goed. En dat heeft er natuurlijk mee te maken, omdat we met z'n allen in eenzelfde bootje zitten. Mm-hmm. He, ze zijn eigenlijk allemaal in dat land geplant. Ja. Want ja, daar zijn Indianen, maar dat is een groep van 10.000. Mm-hmm. Die zijn in de minderheid. Nogal, he, het is bijna... Ja. Ja. He? Dus die zitten samen in hetzelfde schuitje. En hij zegt, de synthese, dus hoe mensen met elkaar in verbinding gaan, dat gaat bovengemiddeld goed. En dat is iets wat mij interesseert. Want daar ligt mijn interessegebied. En dat komt ook terug in jouw boek? Dat komt in mijn boek terug. Dat ga ik dus onderzoeken. Mm-hmm. Hè? Dus, want eigenlijk zeg ik, ga ik daarmee naar huis toe in 2010. Ik ga weer muziek maken en ik ga weer bezig. Maar ik ga een beetje lezen, want ik vond dat interessant. Als jouw boek uitkomt, dat is jouw cadeau aan de wereld. Want jij hebt nou die sleutel gevonden. Of dit de sleutel is. Ik heb erover zitten denken of dat de titel moest zijn... In Surinaamse sleutel. Mm-hmm. Maar het gaat er zich over, of het gaat over die zoektocht. Maar wat ik... Dus ik ga onderneem een tweede reis naar Suriname. Ja. In 2012... Mm-hmm. Met als doel om die sleutel te gaan zoeken. Ja. Maar wat ik vind, is een liefde. En die liefde, die houdt mij een ander verhaal voor. En wat ik uiteindelijk vind, is mijn eigen weg. Ja, want Jan, want dat vind ik wel een hele intrigerende van die liefde. Ja. Nou zoek ik ook wel graag het romantische in een boek, denk ik. Maar dan zeg je... Tijdens onderzoek hiernaar ontmoet ik mijn Surinaamse liefde Letitia. Een kracht die generaties overschrijdt, maakt deze relatie onmogelijk. Nou, dat intrigeert mij. Ja. En wat kun jij daarover zeggen? Wat kan ik daarover zeggen? Kijk, het boek begint met twee verhaallijnen. Dus het is autobiofictie. Ja. Met één verhaallijn. Ja. Dus je gaat met mij mee. Mm-hmm. Anderzijds kom je mee in een verhaal over, twee zussen. Mm-hmm. Die vanuit Afrika naar Suriname zijn gekomen als slavin. Mm-hmm. En dat is ergens 1780. Oké, dus dan zit er eigenlijk in jouw verhaal zit nog een ander verhaal. Kan ik het zo zien? Een raamvertelling? Het zijn twee verhaallijnen, maar je voelt natuurlijk op je water aan. Die komen bij elkaar. Ja, want anders zou je die niet in één boek bundelen. Nee, dat komt bij elkaar uit. En dat komt via, ja, dan moet ik niet te veel gaan verklappen. Nee, maar dat komt via die liefde, die wijst mij daarop. Die Surinaamse liefde, daar speelt iets uit het verleden. Nou, dat haal ik er ook wel uit. En dan zie ik ook, hè, dan volgens mij... dan hopen jullie de liefde te kunnen vereeuwigen, staat er ook. Hè? Mm-hmm. Maar dan blijkt je eigen witte voorvader een hele andere missie voor ogen te hebben. Het klinkt heel spannend, Jan. Ja. En ik zal je daar niet te veel naar vragen, want mensen moeten het boek gewoon gaan lezen. 15 november komt het boek uit. Mm-hmm. Is er een boekpresentatie voor een slecht gezelschap. 16 november is hier in het gasthuis van 11 tot 4 uur... kan iedereen hier naartoe komen om het boek te kopen? Want je hebt de boek Het Eigen Beheer uitgegeven. Ja. Ja. En je gaat het hier dan ook signeren. Ja, ik heb juist de mogelijkheid geschept om voor mensen... Want ik heb dat vorige boek, Icoon, over persoonlijke Rovenheerse. Ja. Ja, daarmee heb ik natuurlijk wel mensen die dat gelezen hebben. Die zeiden, je moet me meteen laten weten wanneer je dat volgende boek hebt. En die heb ik allemaal... gevraagd, nou, erop geattendeerd. Als je dan naar het gasthuis komt, dan heb ik tijd en dan kunnen we koffie drinken en dan praat je en dan zet ik er een boodschap in wat je voor ogen hebt of zo. Dan is het persoonlijke contact wat makkelijker als... Wat leuk, dus je hebt dan een hele schare fans. Nou ja, laten we zeggen, die fans die je hebt, die koester ik. Ja, nou ja, dat is mooi gezegd. Ja, dat is mooi gezegd. Nou ja, mensen, ik zal het boek er nog een keertje bij pakken. Het komt de volgende week. Het ligt wel in de winkels ook, hier in Horst. Ja, bij Koops, bij de Bruna. Ja. En ik zeg, het komt de volgende week uit. Op het moment dat u de aflevering ziet op 15 november, is het natuurlijk dat het vandaag uitkomt. Wij nemen dit op 9 november.
Nou ja, ga kijken. Ik vind het zelf heel intrigerend. Ik ga het boek kopen en ik ben ook heel benieuwd wat u ervan vindt. En ik denk dat u vast uw reactie naar Jan kunt sturen of laten weten. Ja, er staat de website op en ik graag wat hun bevindingen ervan zijn. Jan, komt er nog een derde boek? Ja. Dat is een mooi en kort antwoord. Ja, ik ben al bezig. Ah, mooi. Nou, daar kijken we naar uit. Ik dank je voor dit gesprek. Heel veel succes met je boek. En u wel bedankt voor het kijken. En denk eraan, kijken naar de Omroep is natuurlijk leuk. En daarna een heerlijke boek induiken is natuurlijk net zo lekker. Dank je wel. Zo is het.